Goedendag. Dit is het weerbeeld op heel veel plaatsen in Nederland. Zon, wat kleine stapelwolken en gewoon overal droog. En dat zien we ook als we naar de satellietfoto kijken. Wat kleine wolkjes boven Nederland, met name in het midden en noorden van het land. In het zuiden is het ronduit het helder. Hetzelfde geldt voor België, Frankrijk en grote delen van de Britse eilanden. In Duitsland, maar ook boven de Noordzee, veel meer bewolking. En met name die pluk hier boven de Noordzee kan nog wel eens gevolg hebben voor het weer later. Nou, vanmiddag hebben we daar in elk geval nog geen last van. Vanaf de Noordzee trekken we wat kleine wolkenvelden het noorden van het land binnen. En door die noordenwind is het daar ook net eventjes wat koeler met 20 tot lokaal 23 graden. In het zuiden van het land ontstaan vanmiddag wat stapelwolken. Die blijven klein, het is dan ook gewoon overal droog. En daar kan het dan nog zomers warm worden met waarde rond de graad of 25. Morgenochtend hebben we dan wel in een groot deel van het land te maken met die plukbewolking boven de Noordzee. Die trekt vannacht over ons land, stopt zo'n beetje ter hoogte van de grote rivieren. Dat betekent dat het in de noordelijke helft morgenochtend eerst dus een aantal uur grijs is. Uiteindelijk vallen daar gaten in, het lost ook op en in het zuiden van het land ontstaan net als vandaag wat kleine stapelwolken. Daardoor een grote tweedeling, zo'n 20 graden in het noorden van het land. Heel misschien dat daar ochtends ook nog een spat lichte regen of motregen valt. En in het uiterste zuiden kan het opnieuw zomers warm worden. In het weekend dan loopt de temperatuur op veel plaatsen op. In de loop van zaterdag trekken vanuit het zuiden buien over ons land. En afhankelijk van hoe laat ze komen, kan het nog zomers warm worden. Het is dan wel broeierig warm. Hetzelfde geldt voor zondag. En dan kunnen ook verspreid over het land pittige buien vallen. Ik wens verder nog een fijne dag.